verder hebben we het ook in Huisterveen een jubileum. En wel het jubileum van Muziekkorps Blaas Bezuin. En ze gaan 124 jaar bestaan. En ze hebben een feestelijke jubileumdag met een reunie, een jubileumconcert en een feest. En het korps had ik al hier oud-leden uitnodigen en andere blussenpartijen om deze bijzondere mijlpaal te vieren. En bij zijn in de studio is Reinder Hamersma en hij is voorzitter van de jubileumcommissie. Reinder, goedemiddag en welkom. Goedemiddag. Ja, eerst dan maar gefeliciteerd met het jubileum. Ja, dank u wel. Heel leuk. Ja, 124 jaar, Ja, dat is een hele set. Dat leidt al een hele historie dan. Ja, leidt inderdaad een hele historie. Ik ga natuurlijk net alles meemaken, dat is helder. Maar nee, heel leuk. We hebben een tentoonstelling en als dat maar even juist, dan we gingen eigenlijk daar een uurtje van betaald. Maar ik denk als er even vast zit, dan ben samen een paar uur verder voor het alles bezoenen en wat er eigenlijk gebeurd is in die jaren. Ja, want 124 jaar en heel skoft. Je hoort aan de jubileumdag. Wat zit er al hier te gebeuren? En wat is er misschien ook al gebeurd de oude dagen? Nou, gebeurd. We hebben in elk geval, we hebben al repeteerd met de Maasband. Er zijn nogal wat reunisten die het gelukkig ik nog zelf ook nog spelen, maar dan heel oud net bij ons. Maar die hebben wel gezegd, we komen en we willen bijblazen. En daar hebben we dus al 12 repetities hebben we daarmee gedaan. Dat is heel leuk. En straks beginnen we om 4 uur beginnen we met de inloop van de reunisten en genodigden. En dan is dat tot en met Seizen, dan hebben we buffet. En dan gaan we maar onder een foto daarna. En dan is het om wachten. Dan hebben we concert. En om dan gaat het concert eigenlijk lopende wij. Gaat dat uur in een feest met de DJ Fire King. Oké, nou dat gaat goed. Ja. En vanwege je bent een reunist, zei ze al. Hoeveel mensen hebben hem nou benaderen? Die dus in die 124 jaar. Nee, met alle je zelf. Nee, best wel een grote club. Die mij. Ja, wij zitten op het podium van jong met 62 muzikanten. Oké. En als ik goed informeerd ben, roepen wij een goede 80 reunisten. In totaal. Dat is best een hele. Ja, dat is best een heel soort. Ja. Want in die 124 jaar hebben natuurlijk een heel paar mensen hebben de deel om dat korps van Brest. Want is er nog een protte informatie over de historie van je Brest of net? Ja, best wel. Want er ben natuurlijk, we hebben bijvoorbeeld een lid en dat is echt best wel bijzonder. Die is van 124 jaar is die 61 jaar lid West. Oh nee. Dus, en die hebben nog in die familie die blaastekdag. Zo. En dus dat is wel heel bijzonder. Ja. Dus die werd natuurlijk sowieso een heel soort. Ja. En we hebben x-aantal families in ons vermidden. En die hadden de heiten, de pakers, daar kan je nog verspelen. Dus die wisten gelukkig ook naar een heel soort. En die hadden schoondozen van boven hellen. Oké. En dus dat is best wel een heel soort op een laten kan. Ja, oké. Dus dat is best wel echt wel wat bewaarbaar. Ja, het zit er ook door je alles digitaal, maar vroeger zit inderdaad in alle schoondozen. Ja, precies. Ja. Zelfs een oude uniform en ben al boven waterkam. Dus ja, dat zei ik nou. Dan moet het naar de dienst verslaan, dat het goed best. Maar dus hier ken ik dan een soort tentoonstelling. Ja, en dat trek bij. Ja, een hele tentoonstelling. Ja. Van oude instrumenten, oude uniforms inderdaad, oude beretjes, oude petjes. Dat is eraan te bedenken, maar dat is heel aardig om te zien. Ja, wat mooi dat ik al je bewaren is. Want hoe ziet de samenstelling van je korps er nou in Burg uit? Nou, bij mij is verheuging in 24 vaste leden en actieve leden, zeg maar. Die spelen echt mij in het grote korps, zeg maar. En we hebben zelfs 16 jeugdleden momenteel in opleiding. Dat is best een soort. Dat is best een soort. Dat is ook heel wies maar. Ja, snap ik. Want na de corona werd best wel een beetje inzaken. Ja. Maar nee, we zijn nou weer, in een stijgende lijn. En dat jouwt weer, voor de toekomst jouwt dat ik weer zegt. Nou ja, het is mooi dat er natuurlijk al je toch wel wat jongeren bij komen. Ja. En dat ben dan echt jongeren? Ja, dat ben echt jongeren. Wat categorieën dat dan? Ja, van 10 jaar. Oké. Ja. Ze hebben door projecten op squallen. In samenwerking met de muziekscholen. En dat doen we dan 1 keer om 6 weken. Dan krijgen ze lessen op squallen, krijgen ze een toeter, krijgen ze mij. En dan hebben ze een afsluitend cassetje. En daar hebben we dan meestal altijd wel een peerverhenging. Ja. En die hebben we dan in opleiding met muziekscholen. En die proberen we zo vol mogelijk in bij de activiteiten die we dan doen te betrekken. Waaronder natuurlijk deze Die Act. Dus die speel ik mij op het concert.
Dus heel leuk. Ja, maar eerst ik wel heel vaak van dat, ja, bijen van ouders, dan weer terug. Is dat BMX zo? Want ja, die bijen die kreeg dat al je mij, die werd met de paplepel. Dat is zeker zo, maar het is echt belangrijk en het is een uitdaging van de verenigingen om juist die ouders van de jeugdleden enthousiast te maken. Ik zeg altijd van, maar eigenlijk eens naar je supporters worden. Ja. Want als die mij heeft, dan heeft gewoon de jeugd ook mij. En, dan, en ook heel belangrijk is dat de jeugd in een groepje binnen aan de dost. Ja. Dat ze als ze alleenstaande komen, dan heb je ze het al wel gauw weer aan. Ja. Maar als ze met de vriendjes of met de vriendinnetjes en mij kennen, ja, dan is het leuk en dan, Maar speel je je muziekkeuzes daar, wordt die direct wat op afgestemd? Ik kan me voorstellen van dat het voor jongeren oors is dan iemand van 50, 60, 100 jaar of zo. De beleving. Ja. Ja, als je uit de jeugd erbij komt, hebben we ongepaste stukjes en echte jeugdstukjes. En die worden dan van tevoren ik mij instudeerd op muziekscholen. Ja. En dan hebben ze dus al een stukje voorsprong. En dan spelen ze het maar eens. Ja. Van media de zijdes krijg je al het programma begint om... We beginnen om 4 uur in de inloop. 4 uur, oké. En kan mensen daar nog heen of hoe je dat eigenlijk? Nou, voor de reunie mag die echt voorop. Ja, miljoen heeft maar. Dan krijgt net iedereen niet een recht. Nee. Maar voor de jongen, beginkaarten. We kennen 800, goeie 800 mensen een keer bij Bargie. Dus je zei, kom allen. Waar zit je hem? Waar is het? In Rusterveen. In de Flambouw. En dat is koppelen aan het zalencentrum de Lanteren. Oké, ja. Dus daar is het. Ja. En dan is het om jaalwachten is het concert. En daarna hebben we dan feest. Ja. Nou, en dit is firework. Hij heeft mij verteld dat hij wel een feestje bouwen kan. Dus dat wordt helemaal goed komen. Ja. De lakens al bij de gedachte. Ja, dat is dat zin. Hey Reiner, 10 dank voor die bijdrage. En een heel soort succes bij deze bijzondere dag. Ja, dankjewel.